23 juni komt vanzelfs rap dichterbij en dus neemt de spanning ikta. Welkom op de ene laatste training. Wat Joert even belangrijk is, is de mensen die wat lietse pintjes hebben. Nee toch? Dat die even in acht nemen dat ze even wat rustiger om doggen. Woensdag trainde ik voor mezelf en ging het ook een beetje mis in de spier. En ik denk, nou, nu is het klaar. Kleine pijntjes her en der. Ja, wat les van de koeten. Ja. En jij is het? Ja, uw dravers binnen stil. Wat ben je maar stil? Concentratie, zenuwen. En de jerm, hoek, hap, truw, truw, truw. Pendeloop nemen we dit. Ja, Shazamad. Want er wordt zelfs wel oefenen op het plak. En hier zal het gebeuren, dus hier zullen de hartslag al behoorlijk heen wijzen als de mensen hier komen om een oor of jelven zo aan. Dames en heren, daar gaan we. Los, ja maar. De roentjes worden grutter, dus cameraman Dirk en ik draven vanzelfs net maar. Daar hebben we Siep voor. We hebben hem een cameraatje op de rechtboem, maar dat gaat net goed. Er is een groepsgevoel, dus we krijgen help. Wat is strakker? Ja, dat toch draven dus mooi, hè? Ben ik jouw kilo van? Ja. Sinds de starteiland. Heel goed, zie. Zeg maar naar Ronnie. Hij toch dat er net meer mooi van Koen, deze training. Maar het gaat ons hartstikke goed. Krijg je volle minder beweging vanuit het lichaam bij. Ja? Dan wordt het volle makkelijker. Oké. Top. Ik was het vertrouwen jarenlang kwijt en misschien ben ik daar nu wel bovenop. Dat ik denk van, hé, ik moet anders denken. Dat is ook een heel groot gedeelte van het lopen. Ja. En hoe mag het dan oorstinken? Niet zo negatief en panisch. Van, oh, ik voel iets, het gaat weer mis. En, nee, gewoon meer vertrouwen. En als je vertrouwen hebt, loop je ontspannender. En dan komt het dus goed uiteindelijk. Maar Anne giet het perfect. Ja, hartstikke wel. Oké. Hou vol, Henk. De hand van de buik al houden, hè? Dan Mr. Snake, Henk van der Veer, die met zijn maten hem spontaan aansluiten had bij deze draversgroep. Het gaat prima. Oké, keurig. Misschien gaat er zelfs wat naast de squon draven, want hij had al in New York West. En hoe die maten sprutsen, bij Bindië's. We worden overal gevraagd. Central Park, dat overkomt je niet zo, maar daar moet je wel wat voor doen. Maar ze zagen die beelden, want die gaan wereldwijd. En ze zeiden, die moeten we in Central Park hebben. Nou, mijn zoon die wil wel met. Nou, fantastisch natuurlijk. En zo overkomt het vandaag die andere 3 in Limburg. Ja, of dat, of ze gaan wel lekker zitten. Maar goed, Mart, u is verloskundige van de Jouwer. Prima. De trainings hebben vertuten die een tijd om de balans op te matchen. Mijn condities zijn een stuk beter, maar de techniek ik. Ik vier het Arjen nooit maar de jermes uit de schouders. We gaan wel even netjes naast het lichaam, hè? Ja. Blijf lachen, hè? Het is super. Ja, moest de pet houden, ha? Jammer. Goed zo. Nou, toch wel een heleboel geleerd in deze trainingscyclus. En blij dat ik niet voor mezelf weer ben begonnen. Hij geeft natuurlijk een heleboel tools en tips en ja, daar kun je toch heel veel mee. Ja. Dus heel nuttig dit. Ja. Het stimuleert altijd. En er zijn heel veel goede tips, doen. Dingen best van tips. Ja, oh ja, dan moet ik er even aan denken. Alles drijft op het enthousiasme van deze groep. En het is grote klasse, Arjen Visserman, zijn vrouw en Siep van de ploeg. Het zijn grote stimulators. En het is niet geen scherpstriekerij. Nee, je krijgt de kick. Heerlijk. Ja, Arjen, net voortrennen nou, als het gewoon goed dienen. Is het Samiranda? Ja. Ja, er ontsteert toch wat, hè, in zijn groep. Want de groep begint zuiver cameraman Dirk te coachen als die naar de auto draaft voor een nieuwe batterij. Denk op je houding, denk op je houding. Marathon, Snake en meer. Is de groep klaar voor die zo'n hele kilometer op Vreetioen? Ik ben wel een beetje zenuwachtig, hè? Ik vind het echt wel spannend. Ik wil het in één stik, hè? Ik wil net met erin. Een beetje gezonde spanning, dat is juist goed. Doe nog 2 weken rustig aan en daar zijn we er echt klaar voor. Ja. Hé, Ronnie Kinnet. Rustig aan. Want dat is ik van belang deze laatste weekend. Kerst in de laatste week kerst nog een lichte tempotraining doen. En 2 dagen van tevoren kerst nog rustig losrennen en wat rekken-strek oefentjes.
En wat eten we? Maakt dat nog wat uit? We vregen het Siep, want ja, die had al een heel soort draaft. Nou, het is maar heel onregelmatig omdat ik mijn optredens natuurlijk nog ga, maar ik eet gewoon heel normaal. En ik kijk wel iets bernies en wat ik goed eten, dus goede vitamines en spinazies en ja, gewoon goed eten. Aha, spinazie. Dat is het, papa. Dat is het! De spinazie. En ik ben gek op spinazie. Dus. Alle ben me gek op spinazie. Ja, die van hè? Ja. En ik ben er wel op uit. Maar goed, ik hoef ik net te draven. Dan de allerbelangrijkste tip. Let op. Genieten. Oké, plaatsen.